De stemmen zijn herteld en het CDA pakte de laatste restzetel. Daarmee komt de partij uit op 9 zetels. De lijsttrekker Jan Lonen is opgetogen. Ja, ik ben heel blij. We hebben dezelfde zetels als verleden keer, maar het geeft toch een goed gevoel dat we nu met hetzelfde aantal verder kunnen. En is het spannend geweest de afgelopen dagen voor jullie? Nou ja, we hadden de uitslag woensdag al, 8 zetels. Dat is natuurlijk al een heel mooi aantal, dat zoveel mensen al op het CDA gestemd hebben. Als je dan nog eentje bij krijgt, die 9e, dat is nog mooi. Een beetje de kerst op de taart. Ja, waar winnaars zijn ook verliezers. Ja, ik ben net ook meteen naar Carla Brugman en Tino Zandberg gelopen om hun even een hart onder de riem te steken. Zij hebben mij ook meteen gefeliciteerd. Dus dat zijn gelukkig wel de verhoudingen. En ja, het is niet anders. Ik ben blij voor het CDA en het is natuurlijk heel erg jammer voor Venray Lokaal. Maar dat is niet anders. Waar winnaars zijn, zijn verliezers. En nu, wat zijn de vervolgstappen? We hadden afgelopen vrijdag al bij elkaar gezeten, al een heel mooi proces afgesproken. Dat proces kan nu gewoon doorgaan om te kijken of we 22 mei een nieuw college kunnen presenteren. Venray Lokaal blijft dus steken op 5 zetels. Flink balen, denk ik. Nou, dat valt eigenlijk wel mee. Daar hebben we natuurlijk de hele tijd rekening mee gehouden. Wat mij betreft, dit voelt opgelucht, zeg maar. De hele tijd maar denken als-dan scenario's. Daar word je doodmoe van, dat moet je niet willen. En dit is gewoon de democratie. Nu zijn ze gekozen met een extra zetel. En dat is veel beter dan een loting, want dat had ik een drama gevonden. Ja. En is het al spannend geweest vanaf vorige week? Of hoe heb je dat beleefd? Ja, natuurlijk. Het bleef spannend. Hè? Elke keer weer nadenken van stel je nou voor dat het CDA wel of niet. En wij dan. En hoe gaan we dan onderhandelen? Hè? Want daar denk je natuurlijk ook al over na. Nou, dat zijn allemaal dingen die nu klaar zijn. Het is 5 zetels voor Venray Lokaal. En nu gaan we gewoon feest vieren dat we het gewoon heel goed gedaan hebben. In eerste instantie zou er geloot worden op de laatste restzetel. Uiteindelijk bleek dat een hertelling onafwendbaar was. We hebben geconstateerd bij het controleren van de procesverbalen, die hebben wij gecontroleerd als Centraal Stembureau op validiteit. En daar hebben we een aantal onregelmatigheden aangetroffen die we niet helemaal konden duiden. Dat wil niet zeggen dat daar moedwillig iets fout is gegaan, maar het kan gewoon in optellingen zitten of in onduidelijke correcties die er zijn gedaan. Daarnaast hebben we een aantal signalen gekregen van buiten die ons ook de vermoedens eigenlijk zijn dat er ergens in het telproces iets niet goed is gegaan. En dat was voor ons wel voldoende aanleiding om te zeggen we doen gewoon een gemeentebrede hertelling en dan weten we het ook zeker. Yvonne Peters van Venray Lokaal viel na de hertelling buiten de boot. Uit de nieuwe cijfers bleek dat Ahmed Kouchigit recht had op een zetel. Het is natuurlijk wel een verrassing, maar toen ik hoorde dat ik er met voorkeurstem inkwam, dacht ik wel al bij mezelf van hier klopt iets niet. Dus het is niet dat het als een echte verrassing aankwam dat ik er toch niet in zat. En hoe ben je erachter gekomen? Nou, ik kende degene die in een bepaald dorp voor mij heeft geteld. En die had tegen mij gezegd, oh je hebt hier 3 stemmen gehaald. En de volgende dag las ik in de Pelemaas dat ik daar 71 stemmen had. Dus nou ja, daar klopte iets niet. En iemand die zelf uit dat dorp kwam had daar 0 stemmen. Dus ja, we denken dat daar een fout is gemaakt. Dus daardoor wisten we het wel al iets langer. Maar het was natuurlijk nog niet officieel. Nu de zetels verdeeld zijn, kan het formatieproces beginnen.